Verschillende verenigingen in Peel en Maas zoeken samenwerking met elkaar. Zo onderzoeken de voetbalclubs van Panningen en Echel deze mogelijkheid. Ook de Harmonie uit Panningen en de fanfares uit Kessel en Helden werken al samen. Hoe denkt u over het samenwerken van verenigingen in Peel en Maas? Zeg het maar. Ik vind dat het een geweldige kans is voor al die verenigingen om in haar eigen plekje op een zo hoog mogelijk niveau doorstroommogelijkheden te realiseren voor al haar medeleden. Zodat ze dus eigenlijk met haar sport, activiteit of muziek of wat voor punten nou eigenlijk kunnen gewoon excelleren en toch zo lang mogelijk in haar eigen dorp kunnen blijven. Wat vindt gij van het samengaan van verenigingen in Peel en Maas? Als dat financieel beter is en qua ledental en qua kwaliteit van sport en muziek en alles, vind ik dat een goede ontwikkeling. Want het zal moeilijk worden voor zelfstandig te blijven bestaan. En kunstig hoger, dan moeten ze oftewel gewoon voetballen, ik zou maar zeggen, in Koningslus. En gaan zwemmen in het Pierenbadje in Kessel. Of anderszins, of de waterlot moet blijven, Wim zal het allemaal zeggen. Ik heb daar niks op tegen. Nee. Maar ik ben niet zo'n verenigingsman. Dus, Nee, je ziet zelf niet. Nee, ik doe wel biljarten, dat is het enigste. Nou ja, dat is ook nog een goede vrij of zeker in een vereniging ook. Ja, in een vereniging, dat wel. Zoveel verenigingen. Vroeger had ze alleen maar een toneelclub van de boerenvereniging, de Harmonie of de fanfaren of van de voetbalclub. En dan had ze het gehad, de jong boerenvereniging. Nou is er 40 verschillende dingen daarbij. Je krijgt weinig jeugd in de totaliteit. Hè. De ouderen willen wat fuseren, maar die jeugd, om die er weer bij te krijgen, is toch een moeilijke factor. Het sterft af, hè. Ja. Daar komen er geen nieuwe meer bij. Ja, dat merk je dus. Want we zijn maar met een man of 14, 15. Ja. En dan is het misschien toch goed om zo'n samenwerking. Ja, dat zou in de toekomst kunnen, maar dan krijg ik geen tegenpartijen meer. Hè. Als je zo te veel samen gaat. Ja, nee, oké. Snap je? Ja, ik begrijp Dat het. sterft uit. De generatie van tegenwoordig die doen niet meer dat biljarten. Nou, als ze daardoor kunnen blijven bestaan, vind ik wel belangrijk. Ja. Kijk, want als al een vereniging te klein werd en het moet ophouden te bestaan, is dat gewoon natuurlijk hartstikke jammer. Ik denk dat dat zeker belangrijk is. Ik denk vooral ook met vrijwilligers, want volgens mij is er best wel een tekort aan. Ja. Dus ik denk dat dat een heel belangrijk onderdeel is inderdaad, dat ze door misschien vrijwilligers eens uitwisselen of zo. Hè. Ik zit zelf in het bestuur van Zijactief in de Grasook. Ah. En we hebben het er ook wel eens over gehad om in de toekomst, als er minder leden komen, om samen te gaan. Maar dat is dus echt niet, dat gaat echt niet lukken. En waarom jij Nee, dat? dat Wat willen behuurt ze soms dat het niet lukt? Waarom dat zou je het willen dan ze niet? Ik denk niet dat de dames zeg maar, van Beringen op een avond naar de Grasook komen om daar Zijactief te doen. Dat lijkt willen nog ze gewoon. gevoelig, Ja, dus. dat Ja, lijkt ja, echt ja. heel gevoelig. Ja. Maar nou, die sportverenigingen vind ik wel supergoed. Ja. Het is alleen maar handig om samen te werken. Ja, want wat voor voordelen zie je inderdaad aan de samenwerking? De samenwerking, het uitlenen van het sportgebied aan de trainers die elkaar kunnen steunen. Qua financiën, qua faciliteiten. Vroeger hadden wij maar 2 keuzes. Of we kosten bij de voetbalclub gewoon of bij de Harmonie. Ja. Meer hadden we niet. En dan kosten niet bij allebei gewoon, want daar had je papa en mam de centen niet voor. Wat vind je ervan? Dat die verenigingen steeds meer gewoon samenwerken of misschien zelfs moeten samenwerken? Ja. Ja, eigenlijk is het wel goed, want van voetballen weet ik dat bijvoorbeeld is zo'n vriendinnengroep die zitten in Helden, Panningen en Echel verdeeld. En hij is een te klein team, dus zien ze gewoon allemaal bij een club bij elkaar. Dat is ook gezelliger dan als ze dan dat je alle bij elkaar kunt zitten. Als ze dan toch met elkaar optrekt. Ja, zeker. Kunnen ze net zo goed. En zien ze dan bij één vereniging gewoon? Of... Misschien alle bij Echel gewoon, Ja, weet ik toevallig. Ja. Is de Harmonie van Panningen ook al samenwerking het zoeken met bijvoorbeeld, ik zeg maar wat, Helden? Ik heb begrepen Helden en Kessel, Panningen, dat... Ja, dat is al gebeurd met de jeugd. Ja. Met de jeugd Peel en Maas is dat al gebeurd. Ja. Omdat de Harmonie te weinig jeugdleden heeft, de fanfare te weinig jeugdleden. En dan kosten ze dus niet meer optreden. En dan hebben ze zich bijeen gegooid allemaal. Die. En dat is dus de vereniging Peel en Maas is dat geworden. En ik moet zeggen, dat gaat hartstikke goed. Want Young Generation, dat wordt georganiseerd door de Koninklijke Luchtmacht. Daar hebben we de vorige week ze daar een workshop met gehad. We hebben 3 grote repetities gehad in Kerkenbuske. Maar dat was niet alleen van Peel en Maas.
Maar van de ganse omgeving, er waren er ook van Veldhoven, van Best waren er ook mee. Uit de ganse regio waren er. En er waren 255 jeugdige muzikanten. Nou, als ze samenwerken, kent ze beter als ze alleen gaat thuis. En op welke... Ook financieel. Oké, ja. En qua organisatie zeg je er ook voordelen? Ja, dat klopt. Dan is er minder vrijwilligers nodig en die zien er ook niet te weinig. Ik wil even mevrouw vragen. Ja, je zegt minder vrijwilligers nodig. En... Ja, voor de treinen te omrooien, voor de jeugdtrainingen te geven en voor van alles, zeg maar. Dus je ziet ook al vurig dat dan zo'n vereniging eigenlijk ook één plek gaat pakken. Dus... Ja, dat zal wel op een gegeven moment de bedoeling zien dan, neem ik aan. Ja, we hebben het misschien wel moeilijker, of niet? Ja, voor de gemeente financieel misschien beter, dat weet ik dus niet.